belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De Extra schrijft vandaag over de cijfers die Crunchy bekend heeft gemaakt. En daaruit blijkt dat het aantal huwelijken, het aantal scheidingen en het aantal geboortes sinds 2018 aan het dalen is. Zo waren er in 2018 1901 kinderen geboren op Curaçao. Vorig jaar waren dat er 1566. Ook het aantal huwelijken en het aantal scheidingen is aan het dalen sinds 2018. Ook de cijfers voor 2021 zien er wat dat betreft laag uit. Dat schrijft de Extra vandaag. Armin Conquet, demissionair minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening, zegt vandaag in de Extra dat bij het ministerie van Justitie bijna 2% van alle werknemers thuis zit vanwege disciplinaire maatregelen. Er werken meer dan 1500 mensen op het ministerie en 28 zitten thuis vanwege de genoemde maatregelen. Conquet heeft vandaag een interview gegeven aan de Extra, waarin hij terugblikt op de afgelopen 4 jaar als minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honrar de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Coração te que no meio do mundo. Se a botar coração, nota a importância, botar ela flow. A botar coração, botar-me em lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo ou chama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor coração. In de Extra vandaag aandacht aan de mobiele prikbus die gisteren en vandaag in Terra Cora te vinden was. Daar kunnen mensen zich laten vaccineren tegen het COVID-virus. In eerste instantie werd mensen gevraagd om naar de vaste prikcentra te gaan, maar het aantal mensen dat zich laat vaccineren is aan het dalen. Daarom is er gekozen om daadwerkelijk de wijken in te gaan om mensen de mogelijkheid te bieden zich te laten vaccineren. De Extra meldt vandaag dat het bestuur van de PNP 3 namen heeft doorgegeven voor de komende ministersposten. Het gaat om Ruth Milda, Larmonie Cecilia, Ornelia Kid Martina en Ramon Chong. Zij moeten de nieuwe ministers worden in het MFK-PNP-kabinet namens de Groene Partij. Chong heeft eerder een voorwaardelijke straf gehad, maar volgens de partij staat dat een benoeming als minister van Economische Ontwikkeling nu niet in de weg. Hij werd begin deze eeuw tot 2 maanden voorwaardelijk veroordeeld wegens fraude als gedeputeerde. In de nieuwe coalitie krijgen de PNP 3 ministers, de MFK 6 ministers. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Het is vandaag 8 jaar geleden dat Helmin Wiels is doodgeschoten op het strand van Marie Pompoen. Een groep vrienden van Wiels staat stil bij het overlijden van Wiels en zegt dat hij momenteel meer gemist wordt dan ooit. De oprichter van Pepe Sobrano streed voor een onafhankelijk Curaçao. En ook dat is volgens de vrienden actueler dan ooit. Verder betreuren ze het feit dat er weliswaar mensen zijn veroordeeld voor de moord, maar het nog steeds niet duidelijk is waarom Helmin Wiels is doodgeschoten. Vanwege de coronamaatregelen kunnen er geen herdenkingen plaatsvinden. De Curaçaose overheid heeft gisteren bekendgemaakt dat er nog 46 coronapatiënten in het CMC liggen. Daarvan liggen 24 patiënten op de intensive care. Nog 3 Curaçaonaars liggen op de IC in Aruba. Het aantal coronadoden is gelijk gebleven op 111. Er zijn gisteren meer dan 500 mensen getest. 7 nieuwe besmettingen zijn daarvan geregistreerd en 33 mensen zijn hersteld.
Suriname heeft sinds kort weer te maken met een flinke stijging van het aantal coronabesmettingen. In de afgelopen 24 uur zijn maar liefst 5 coronadoden genoteerd. Het aantal personen dat tot nu toe in het land is overleden aan de gevolgen van besmetting met het coronavirus is gestegen naar 212. Dat blijkt uit cijfers van de Surinaamse regering. Ook is te zien dat het aantal personen in het ziekenhuis stijgt. Er liggen nu 119 mensen met coronabesmetting in het ziekenhuis. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.